Dik 14 jaar cel voor vrouw die haar dochters jarenlang liet misbruiken door haar vriend. Het Hof rekent dit de verdachte bijzonder zwaar aan. Juist ook omdat het haar beide dochters betrof en zelfs moeder bij uitstek degene was die hen met alles wat in haar macht lag had kunnen en moeten beschermen. En verder in deze Zeeland nu. Koningin enthousiast over Oranjefondsprojecten. En nog steeds komen er nieuwe getuigenissen. Goedenavond. Een 47-jarige vrouw uit Terneuzen die jarenlang actief heeft meegewerkt aan het seksueel misbruiken van haar 2 dochters en hun vriendinnetjes door haar partner, moet 14,5 jaar de gevangenis in. Dat is de uitspraak van het Hooggerechtshof in Den Bosch. De vrouw werd eerder door de Middelburgse rechtbank veroordeeld tot 10 jaar cel, maar ze ging tegen dat vonnis in beroep. De verdachte had op ieder moment het misbruik kunnen en moeten stoppen. Ze heeft er echter jarenlang bewust en steeds opnieuw voor gekozen het misbruik in stand te laten en daaraan een actieve bijdrage te leveren. Dit alles om haar relatie met veilig te kunnen stellen en blijven stellen. De dochters van de vrouw werden tussen 2008 en 2019 veelvuldig misbruikt door hun stiefvader. In 2021 werd hij veroordeeld tot 8 jaar cel en TBS door de rechtbank in Middelburg. Ook hij was in hoger beroep gegaan tegen die straf, maar maakte afgelopen zomer een einde aan zijn leven in de gevangenis. Volgens het gerechtshof had het misbruik nooit kunnen plaatsvinden zonder hulp van de moeder en dus is een forse straf op zijn plaats. Ja, het Hof vindt de feiten toch zwaarder wegen dan de rechtbank ze gewogen heeft. En die bijzondere ernst brengt het Hof ertoe om een fors hogere straf op te leggen. De vrouw was vandaag niet aanwezig bij de uitspraak. Ze ziet zichzelf vooral als slachtoffer. Zo zou ze bang geweest zijn voor haar partner. Maar volgens het Hof zijn er genoeg bewijzen dat dat niet zo is. In het dossier bevinden zich duizenden WhatsApp-berichten tussen de verdachte en die een inkijkje geven in de aard en dynamiek van hun relatie. De verdachte had er alles voor over, zoals het aanmoedigen van seksueel misbruik met haar 2 dochters en andere minderjarige meisjes. Zo stuurt de verdachte naar hem dat hij seks mag hebben met jonge meisjes als hij de verdachte maar niet bedriegt met oudere meisjes of vrouwen. Ze mogen niet ouder zijn dan waren haar woorden, die toen nog minderjarig was. Het Hof rekent dit de verdachte bijzonder zwaar aan. Niet alleen omdat het misbruik van een ongekend intensieve aard, omvang, duur en frequentie was, maar juist ook omdat het haar beide dochters betrof en zelfs moeder bij uitstek degene was die hen met alles wat in haar macht lag had kunnen en moeten beschermen. Zonder haar was dat misbruik niet mogelijk geweest en het Hof vindt dat zij een volwaardige rol heeft gespeeld. Een rol die juridisch dan als medepleger wordt aangemerkt. Ramona, een vriendinnetje van de dochters die ook werd misbruikt, was vandaag aanwezig bij de uitspraak. Wij zijn helemaal tevreden. Ze heeft meer gekregen dan wat ze daarvoor had, dus alleen maar beter. Kun je het nu een beetje afsluiten, denk je? Ja, nu dat het eindelijk klaar is wel. Kunnen we het een plekje geven. De zaak die in 2019 aan het rollen kwam, lijkt nu, 5 jaar later, definitief ten einde te komen. Wel kan de verdachte nog in cassatie gaan bij de Hoge Raad. Bij bakkersbedrijf Zeelandia vallen 33 gedwongen ontslagen door de eerder aangekondigde reorganisatie. In totaal verdwijnen er bij Zeelandia in Zierikzee en bij andere vestigingen 89 banen, maar een deel wordt opgevangen door mensen die zelf vertrekken of met pensioen gaan. De mensen die nu gedwongen ontslagen worden, krijgen voorlopig wel doorbetaald en krijgen ook hulp bij het vinden van een nieuwe baan, meldt de directie. De Middelburgse oud-VVD-wethouder Chris Simons wordt wethouder in de gemeente Sluis. Simons, die ook voor de VVD in de Tweede Kamer zat, treedt aan na een politieke crisis in de gemeente Sluis. Die ontstond nadat eerst de VVD en daarna de PvdA uit het college stapten. Met Simons blijft de VVD toch in het college en het CDA neemt de plaats in van de PvdA. CDA-fractievoorzitter Patricia van der Vijver wordt wethouder namens haar partij. Het gemeentebestuur van Veren wil 30 minderjarige asielzoekers opvangen in een lege villa net buiten Siroeskerke. Dat werd gisteren medegedeeld aan inwoners en de dorpsraad, maar die voelen zich nu overvallen en gepasseerd. De omvang is groter dan we gewenst hadden en de wijze waarop gecommuniceerd wordt. Er worden nu weer dingen opgelegd zonder enige vorm van overleg.
Terwijl de uitdrukkelijke wens van de raad is of was dat er met het dorp gesproken zou worden. En dat is niet gebeurd. In oktober lagen er al plannen om 50 jonge asielzoekers bij dorpshuis De Zandput in Seroskerke te huisvesten. Na protest is dat afgeschaald naar 30 buiten de woonkern. De gemeente lijkt daarmee gehoor te geven aan de wensen, maar dat is volgens veel inwoners niet het geval. Je zou denken, wat zeuren die mensen, er is geluisterd, zijn er geen 50, zijn er 30, het is buiten het dorp. Waar ik vooral boos over ben, is de manier van handelen van de gemeente. De manier van omgaan met je eigen burgers. En nu heb je het echt verknald. Je hebt 9 mensen laten komen met het idee dat er een vorm van overleg zou zijn. En er was geen overleg, er was een mededeling. Ja, dat is natuurlijk niet goed. Volgens de gemeente is er met bewonersbijeenkomsten wel degelijk een overleg geweest. En er komen nog vervolggesprekken om afspraken te maken over bijvoorbeeld de veiligheid. Zeeuwse fans van het Koningshuis konden vandaag hun geluk niet op. Koningin Máxima die kwam naar onze provincie. De koningin bezocht 2 sociale projecten die de leefbaarheid in de regio vergroten. Ze begon in Goes bij de stichting Ieder Mooi, waar kwetsbare mensen of mensen met een kleine portemonnee gratis naar de kapper of nagelstilisten kunnen. Hoe vond u het, majesteit? Ja, heel mooi. Ja? Dus, Ieder Mooi is natuurlijk een geweldig werk. Hè. 600 mensen die vorig jaar echt de kans hebben gekregen om toch wel zich mooier te maken. Niet alleen maar van buiten, maar ook van binnen. Soms het is wel een drempel als je het niet zoveel hebt. En als je onzeker bent om toch wel vanuit je eigen sterkte te gaan. Dus dat maken ze mogelijk. Koningin Máxima ging ook nog naar Middelburg, naar de stichting Hersteltalent, die activiteiten organiseert voor mensen met psychische problemen. Beide stichtingen worden gesteund door het Oranje Fonds, waar de koning en koningin beschermpaar van zijn. Bellingcat krijgt de Four Freedoms Award voor vrijheid van meningsuiting. Dat heeft de Roosevelt Foundation bekendgemaakt. Bellingcat is een platform dat gespecialiseerd is in het checken van nieuwsfeiten. De andere awards worden uitgereikt aan onder andere de Braziliaanse minister van Inheemse Volkeren en de Australische Grace Forrest, die zich met haar stichting inzet voor de afschaffing van moderne slavernij. En begin deze maand werd al bekend dat Save Ukraine, dat zich inzet om ontvoerde Oekraïense kinderen terug te halen uit Rusland, de overkoepelende Four Freedoms Award krijgt. Een uitreiking is dit jaar in Middelburg in april. De gemeente Ruimerswaal vroeg haar inwoners naar verhalen over de watersnoodramp voor de herdenking op 1 februari. Huibouwer uit Kruiningen reageerde op de oproep. Hij was toen 14 jaar toen het water kwam en hij weet nog precies hoe het was. Zaterdags, dat blijft me altijd nog bij. Ik bedoel, maar toen had je de veerhaven, de Kruiningen Parkpolder en het parkeerterrein stond toen al onder water. En dan was het laag water. En dus het water moest nog opkomen. En dan was het sprengtij. En ja, daar maakt niemand zo naar in de rug om. Het stormde en de dijken waren veel lager dan ze nu zijn. Er maakt geen mensen naar in de rug om. En dat kan ik nog niet begrijpen eigenlijk. En dat was 31 januari, Dat was 31 januari. En ja, de dijkwacht was er niet, telefoons waren er niet. Ik bedoel, maar dus, ja, dat ging allemaal gewoon maar door. En s'avonds ging iedereen rustig naar bed toe. En toen 's morgens om 1:04 zijn wij wakker gemaakt door de buurman. En hier was het, op nummer 65. Ja. En op een gegeven moment was ik buiten en ik hoorde het water. Ik zag het niet, want het was zo donker. En dat water dat was ook zo het leek wel wat het zwart was, dat water. Zo. Het was onnatuurlijk was het. Toen ging ik op mijn rug zitten en toen voelde ik zo het water zo erdoor gaan. Ja, toen ben ik terug naar binnen gegaan en toen is de boel gaan draaien. Maar we waren met 9 man en mijn aanstaande zwager die was er ook bij, dus we waren met z'n 10. Dus toen hebben we daar gezeten, maar op een gegeven moment kwam het water zo hoog. En ik liep die trap maar in de houden. Nog zoveel treien, nog 5, nog 4 en op een duur kwam het op de zolder. Ja, toen zijn we naar de Vliering gegaan. En dat water, dat bleef maar naar boven gaan. 70 centimeter stond het op de zolder. En toen bleef het stilstaan. Tussen 5 en 6, we zagen dat dat zo'n beetje was. Maar toen was het nog hartstikke donker. En toen hebben mijn vader en toen mijn aanstaande zwager, die hebben een stuk hout. Want er zaten geen dakramen in, er zaten op een donkere vliering.
En toen hebben ze een gat in het dak geslagen. Toen hadden we licht zijn. En daarna ook weer contact met de buren, want dat hadden er meer gedaan. En daarna een beetje contact bij elkaar. Ja, dat was ook moeilijk, want het stormde en zo. Dus zoveel contact had je niet. Ik weet niet meer precies hoe lang, maar daar hebben we nog al een tijdje gezeten. En toen ging het water zakken op een gegeven moment. En toen hebben we daar niet zo lang mee gezeten, want toen zijn ze van Ierseke gekomen met een grote roeiboot. Maar toen was het al ochtend? Toen was het al ochtend, toen was het al licht. En die mannen die waren met z'n tweeën en die zijn langs zij gekomen. En toen zijn we door het doucheraampje, hier door dat raampje, door de douche. Met z'n allen? Met z'n allen, die zijn allemaal in de boot gestapt. Toen keek ik zo de polder in. En daar stond daar een boerderij en naast die boerderij stond een woning. Van de familie Sama woonde daar. En die waren, ik meen dan 3 jongens waren en de vader en moeder, die zijn 5. Maar die woning stond er niet meer. Die was weggespoeld. En die mensen zijn allemaal verdronken. In het dorp Kruiningen verdronken 58 mensen. Van de familie Bauer heeft iedereen de watersnoodramp overleefd. En morgen is het dus 71 jaar geleden dat de watersnoodramp plaatsvond. Onze verslaggevers die zijn de hele dag op pad voor radio, televisie, internet en ook social media. De herdenking is morgenochtend vanaf 10 uur live te volgen via onze website en onze Facebookpagina. Op veel plaatsen in Zeeland zagen we vandaag de zon uitbundig schijnen. En aan zee stond er een matige, aan zee soms zelfs vrij krachtige zuidwestenwind. Ook morgen zijn er flinke zonnige perioden, al kan er tussendoor nog een klein buitje vallen. En de temperatuur blijft de komende dagen rond de 8-9 graden. En tot zover deze Zeeland nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.